Hey. Ja, wie is er wat let, jongen? De E, Femke. Nog een stukje E, Femke. Ja. Hey, gefeliciteerd. Nou weet iedereen, dankjewel. Nou weet iedereen. Nou weet iedereen dat ik 24 jaar ben. Hè? Ja. Nou, ik ben Johannes Visser. Ik ben nu 24 jaar geworden, kwartlien. En daar hebben ze me te pakken in hand. Stond hier al even in het depot met te ontvangen. En de oorkonde kregen 25 jaar de oudste pasbode van Friesland. Wil je net maar pensioen? Nee. Nee, lauwe net. Nee. En waarom net? Nou, het twee dingen. Ik vind het fijn. Op zijn plek doen we het net meer. Zolang ik het dwaan kan, dan... Oh, dankjewel. En zolang ik het dwaan kan, wil ik het nog een periode dwaan. En ik bloei in beweging. Ik ben een beweegman. Ik reed en ik lange afstand rennen. Huis zie ik het natuurlijk. Ja, dan weet je het wel. Dan kan je net stilzitten. Goeiedag. Nou, goeiedag. Je komt de post weer even Ja. brengen. Ik heer even mooi zo dat jou even een leuke safelijk bestien. Ik wil jou even altijd hartstikke bedanken. Want ik heb even iets cadeautje voor je. Ja, sure. En jij, is toch? Ga goed zo. Ja, het is goed zo, ja. Of net? Ja, het is goed zo. Ja, dat ga ik even goed zo in nummer. Dat is geweldig. En ik wil je even bedanken. Je brengt het altijd keurig altijd even netjes binnen. Hartstikke mooi dat Ja. jullie mijn tocht hebben. Hm? Ja, zeker. Wat is er nou zo leuk aan dit werk? Rennen, contact met mensen en de waanderwijzen moeten door. Dat vind ik het allermooiste. Het houdt je al fit. Ja, ik moet al wat fit blijven, want ik ben van plan van hier nog de Elfstedentocht erin, dat is op programma. En dan de slachtenmarathon 2 dagen. En dan zal ik nog naar Nijmegen, 4 dagen. 4 keer 50 kilometer. Dus anders is het een betellen training. Het is een betellen training. Zoals je bezoekt ik. Ik moet graag doen. Dus, je moet de koppen trouwens wel wat bijhouden. En dat is op mijn leeftijd ook belangrijk natuurlijk. En het versieren natuurlijk nog.